Er zijn genoeg mensen die het wat willen, maar het aanbod is er net. Dus iedereen die bloot zitten wat er zit. De wenningmerk in Burgum zit op slot en daarom moeten er rap naar je huizen gebouwd worden. Maar wanneer krijgt in Burgum? Dat is al een skoft de vraag. In januari moet er eindelijk zijn vaststel van het college van Tjitserkstra Dialyse. De oranje man wie er een soort dwan om mogelijke wenningbouwlocaties in Burgum. Het is ingewikkeld, het weer ingewikkeld. Het gaat om locaties onder de randen van Burgum. En ik al weet iedereen dat er protte wenningneet is, ik in Burgum. En daar ben we alle jaren het wel in is, maar de vraag waar moet het dan, die weer ingewikkeld. Want nou, dat is ook heel goed te begrijpen. Mensen willen dat gewoon leven net in hun eigen omgeving. Voor de meesten die op ziek binnen naar een huis is het liek wel zaak dat er gauw stappen zet worden. Burgers en mensen in de regio die een huis ziekje, viskje op dit stuit achter het net. Eigenlijk in elke categorie staat er wel graag de dooruit. Die ben dringend op ziek naar een wenning. Ook doorstromers die ben echt heel erg op ziek naar wat oors. Eigenlijk in elke type wenning, in elke categorie is gewoon volle meer vraag dan aanbod. Voor mij is wel in de gemeente ze willen bouwen, zo gauw als mogelijk. Ja, zo snel mogelijk bouwen. Ja, want dan creëer je gewoon meer aanbod. Het college maakt het nou op basis van alles wat er light en shine is. Een locatiekar en luidt eind januari onder hier dan die startnotitie en het voorbereidingskrediet voor.